Wat heb je dan buiten nu? Ik hou van champagne, hè? Dat is lekker. En we drinken alleen maar champagne. Kijk maar. Maar dit is het beste, hè? Dat is voor de lutuws, hè? Dan laat hem maar eens knallen, hè? Kiki, duur het op. Die is voor dich. Kijk, nog ga je dit, hè? Doe niet in een kolletje. En net uit de glazen. Nu gaan we inschenken, hè? Kom maar. Niet echt. Dat is wel jammer, is niet echt. Is jammer, is niet echt. Doe niet zo mijn best. Is niet echt. En zeg wie dat werkt, Dat is toch zo te nemen, de show? Ik heb een beetje geknoeid. Dat zag ik ook al. Ja, als je dat gezien was, jammer, is veel te duur, hè? Zeggen, Allah. Alaaf, hè? Alaaf, hè?